En we gaan vandaag garnalencocktailtjes maken. Wat hebben we allemaal nodig? De grote glaasjes voor de grote nu. De kleine glaasjes voor de kleine. Lekker veel garnaaltjes omdat we ze goed kan vullen. Ijsberg sla. Mayonaise, ketchup en tabasco. Peper, zout en paprika poeier. Yeastje slagroom. Een klein beetje azijn. Een kumpje, een klopper, een lepel en een rachet. Goud en dat was het. En we gaan beginnen. Eerst doe ik de slagroom in een kumpje. Dat doe ik met de klopper een beetje goed. Kloppen, kloppen, kloppen. Dan doen we 5 eetlepels mayo bij. Twee eetlepels ketchup. 2 theelepeltjes azijn. Klein beetje tabasco. Paprika poeier, zout en peper. Voor de grote nu doen we er een shotje whisky erbij, maar dat doen we vandaag niet. En nu alles goed reinigen. Nu is het tijd om de glaasjes te gaan opmaken. We beginnen met het ijsberg slaan. Nu gaat lekker garnalen erin. Nu kunnen we het sausje erin. En voor de sier een beetje paprika poeder. En kenter met een beetje peterselie doen. Klaar om te smellen. Heerlijk.